hallo, wat leuk dat je er bent. Vandaag gaan we iets leren over dinosaurusgeluiden. Dat doen we in de natuur. We gaan eens kijken bij de dino's in de grot. De dino's zitten verstopt. Maar als je goed luistert, kun je vast wel raden wie er verstopt zit. Wie kan dat zijn? Ja, precies. Het is de Brachiosaurus. Maar hoe ziet een Brachiosaurus er eigenlijk in het echt uit? Dit is een Brachiosaurus. Hij heeft een hele lange nek, net als een giraf. Hij kan zijn nek hoog in de lucht steken. En zo lekker de blaadjes van de bomen eten. Dag, Brachiosaurus. Hier zit weer een dino verstopt. Maar als je goed luistert, kun je vast wel raden wie dit is. Wie kan dat zijn? Ja, precies. Het is een Triceratops. Maar hoe ziet een Triceratops er eigenlijk in het echt uit? Dit is een Triceratops. Wat een stoere dino's zijn dit. De Triceratops heeft een grote kop met drie scherpe hoorns erop. Het lijken wel puntige driehoeken. Hij is heel sterk. Dag, Triceratops. Hier zit weer een dino verstopt. Maar als je goed luistert, kun jij vast wel raden wie dit is. Wie kan dat zijn? Ja, heel goed. Het is de Pterodactylus. Maar hoe ziet een Pterodactylus er eigenlijk in het echt uit? Dit is een Pterodactylus. Wat een bijzondere dinosaurus is dit. De Pterodactylus lijkt een beetje op een grote vogel. Hij heeft grote vleugels, waardoor hij kan zweven in de lucht. Dag, Pterodactylus. Hier zit een grote dino verstopt. Maar als je goed luistert, kun jij vast wel raden wie dit is. Wie kan dat zijn? Ja, precies. Het is de Ankylosaurus. Maar hoe ziet een Ankylosaurus er eigenlijk in het echt uit? Dit is een Ankylosaurus. De Ankylosaurus kan zichzelf heel goed beschermen. Dat doet hij met zijn staart. Hij zwaait er flink mee heen en weer en jaagt zo andere dino's weg. Dag, Ankylosaurus. Hier zit weer een dino verstopt. Maar als je goed luistert, kun jij vast wel raden wie dit is. Wie kan dat zijn? Ja, heel goed. Het is de Diplodocus. Maar hoe ziet een Diplodocus er eigenlijk in het echt uit? Dit is een Diplodocus. Deze mama Diplodocus heeft een baby dino bij zich. Deze dino's zijn erg vriendelijk
maar ook heel erg groot. Wat zijn ze leuk samen. Dag, Diplodocus. Hier zit weer een dino verstopt. Maar als je goed luistert, kun jij vast wel raden wie dit is. Wie kan dat zijn? Ja, precies. Het is de plesiosaurus. Maar hoe ziet een plesiosaurus er eigenlijk in het echt uit? Dit is een plesiosaurus. Deze dino leeft in het water, net als een grote vis. Hij houdt ervan om te duiken en op zoek te gaan naar lekker eten. Zoals kleine visjes. Eet smakelijk. Dag, plesiosaurus. Hier zit weer een dino verstopt. Maar als je goed luistert, kun jij vast wel raden wie dit is. Wie kan dat zijn? Ja, heel goed. Het is de Styracosaurus. Maar hoe ziet een Styracosaurus er eigenlijk in het echt uit? Dit is een Styracosaurus. Hij vindt het heerlijk om in het water af te koelen en te spetteren met zijn grote poten. Hij stampt door het water. Spetter, spat. Dag, Styracosaurus. Hier zit weer een dino verstopt. Maar als je goed luistert, kun je vast wel raden wie dit is. Wie kan dat zijn? Ja, precies. Het is de Stegosaurus. Maar hoe ziet een Stegosaurus er eigenlijk in het echt uit? Dit is een Stegosaurus. Het is een bijzondere dino met een rug vol met stekels. Hij beweegt langzaam met zijn grote poten. De grond trilt ervan. Voel jij het ook? Ja, hè? Dag, Stegosaurus. Hier zit weer een dino verstopt. Maar als je goed luistert, kun je vast wel raden wie dit is. Wie kan dat zijn? Ja, precies. Het is de Parasaurolophus. Maar hoe ziet een Parasaurolophus er eigenlijk in het echt uit? Dit is een Parasaurolophus. Deze dino heeft iets heel bijzonders op zijn hoofd. Wanneer hij ermee geluid maakt, dan praat hij met de andere dino's. Dat is slim. Dag, Parasaurolophus. Hier zit een grote dino verstopt. Maar als je goed luistert, kun jij vast wel raden wie dit is. Wie kan dat zijn? Ja, heel goed. Het is de Tyrannosaurus Rex. Maar hoe ziet een Tyrannosaurus Rex er eigenlijk in het echt uit? Dit is de Tyrannosaurus Rex. Maar wij zeggen gewoon T-Rex. Dit is de koning van de dino's. Hij is groot en sterk en kan hard brullen.
Kan jij ook zo hard brullen? Dag, T-Rex. We hebben nu alle dino-geluiden gehoord. Het waren er heel veel. Maar ik weet zeker dat jij heel goed hebt opgelet. Ja, hè? Heb je dan zin in een dino-geluidenspelletje? Ja? Weet jij nog welke dino welk geluid maakt? Nou, laat dan maar eens gauw zien hoe goed jij dit kan. Daar gaan we. Goed luisteren. Welke dino is dit? De Brachiosaurus. Welke dino is dit? De Triceratops. Welke dino is dit? De Pterodactylus. Welke dino is dit? De Ankylosaurus. Welke dino is dit? De Diplodocus. Welke dino is dit? De Plesiosaurus. Welke dino is dit? De Styracosaurus. Welke dino is dit? De Stegosaurus. Welke dino is dit? De Parasaurolophus. Welke dino is dit? De T-Rex. Jij hebt nu alle dino-geluiden goed geraden. En je weet precies welk geluid bij welke dino hoort. Knap van jou! Ik vond het erg leuk dat je er was. En ik zie je graag de volgende keer weer. Dag, tot de volgende keer! Wil jouw kindje ook graag met onze woordkaartjes oefenen? Scan dan de QR-code in het beeld of ga naar onze website. En wij zorgen ervoor dat deze bonuspret rechtstreeks in je inbox verschijnt.
Veel plezier ermee!